bij een hartstilstand overleeft slechts 10% en het komt erop aan om zo snel mogelijk, zo goed mogelijk te reageren. Dat moeten burgers weten, maar vooral de hulpverleners moeten dat weten. En met ons nieuw opgezet Life Support Center willen we al de opleidingscentra samenbrengen en ook de ziekenhuizen samenbrengen om de juiste methodieken aan te leren aan die hulpverleners. En zodat ze weten dat ze in kritieke momenten heel snel en heel goed kunnen handelen. Wij merken goed genoeg, dagdagelijks, ik zag het gisteren nog, op interventie bij de mug, hoe dat op een bepaald moment, als we niet oppassen, wij zelfs als gespecialiseerde hulpverleners dreigen die essentie te verliezen. Het komt erop neer dat we met een aantal mensen gaan samenwerken om middelen en expertise samen te brengen rond in eerste tijd kritische skillstechnieken. Vooral rond reanimatie, maar ook ruimer dan reanimatie, wat je moet doen op een bepaald moment als de patiënt wel echt kritisch slecht wordt. Mevrouw, hallo, mevrouw, hallo. Meneer, kan u even de 112 bellen? Zeggen we dat er met een middelbare vrouw zit die niet meer ademt, dat ik met de reanimatie begin. Kan u daarna ook een AED-toestel halen en terug naar hier komen? Sleeplessly embracing butterflies and needles line my seamed up drawing. We hebben vandaag aangetoond en in kaart gebracht hoe dat het toch wel belangrijk is, wil iemand optimale overlevingskansen hebben van een reanimatie, om te starten met de basisreanimatie en vervolgens automatische externe defibrillatie op het spoor te brengen, ziekenwagen ter plaatse te krijgen, mug ter plaatse te krijgen en dat het toch ook niet altijd zo vanzelfsprekend is om dat op een goed onderbouwde wijze te doen. Bevestig elektrode. Life Support Center wordt gevestigd hier op de PXL Hogeschool in Hasselt. En dat is een samenwerkingsverband tussen het PLOT, de ambulancierschool van de provincie, ook de PIV, de opleiding verpleegkunde van de provincie, de PXL natuurlijk, maar ook de samenwerking met de 4 ziekenhuizen, de spoedgevallendiensten van de 4 ziekenhuizen, die natuurlijk met hun mug de interventies doen en waar het personeel ook deze opleiding moet kunnen volgen.